En dat is nooit in u opgekomen om ons dat gewoon te zeggen. Hè? Maar ik wist het niet. Ik kende hem niet. Ik wist zelfs niet waar ze woonde. Het was pas toen ik die foto zag dat... Och, doe niet onnozel, hè, Leo. Je hebt zijn naam gevraagd. Hé, niet roepen, want zo gaan we er ook niet geraken, hè? Oké. Toen ik wist wie het slachtoffer was, dan blokkeerde ik. Dat is fout, ik weet het. Ik kon maar aan één ding denken. Hoe verschrikkelijk het moest zijn voor Angelique om te horen wat er gebeurd is. Ik wil het haar zelf vertellen. Ik zou daarna wel naar hier gekomen zijn, hoor. Maar je snapt het nog altijd niet, hè, Leo. Jij bent betrokken partij. Jij had dat lijk gewoon niet mogen onderzoeken. Van in, zijt jij nu van slechte wil of wat? Ik zeg dat ik het toen nog niet wist. Maar deze situatie heeft wel één groot voordeel, hè? We hebben nu een getuige, en dat gebeurt niet zo dikwijls, die we 100% kunnen vertrouwen. Jij denkt toch niet dat Angelique er iets mee te maken heeft? Paul, ik weet niet. Afspreken in een hotel met uw minnaar terwijl uw vent wordt vermoord. Godverdomme van in! Is genoeg! Kom. We hebben het allemaal moeilijk vandaag. En we zijn allemaal over ons toeren. Maar we zijn professioneel genoeg om te weten hoe we daar moeten mee omgaan. Oké? Was Angelique bij u vannacht tussen 2 en 4? Ja. Bon. U begrijpt dat we u van het onderzoek moeten halen, hè?